Suriname Investment Enterprise zal nu op de plaats komen van Nieuw Surfin NV. Hierover spraken wij met parlementariër Patrick Kensenhuis van de NDP. Kensenhuis reageerde als volgt. In het parlement hebben we inderdaad een debat hierover gehad. Omdat die Nieuw Surfin NV, zoals deze instelling, financieringsinstelling is opgericht, in feite niet voldeed kan je ook zeggen, aan de wettelijke bepalingen. We hebben hierover een vergadering gehad, een interpellatievergadering, waar dus de interpellanten, maar ook andere leden van de Nationale Assemblée vragen konden stellen. De regering heeft uiteindelijk aangegeven dat een Nieuw Surfin NV niet is opgericht. Wij hebben wel aangegeven van, kijk, we hebben zelf een uittreksel vanuit KKF, waaruit blijkt dat die Nieuw Surfin NV wel is opgericht. En de discussie wat je dus hebt gehad ook is van, is het een staats-NV of is het een NV, een particuliere onderneming waarbij ook staatsmiddelen voor zijn aangewend. En dan kijk je naar de wettelijke bepalingen die ten grondslag liggen om bijvoorbeeld een staats-NV op te richten. Die waren dus niet aanwezig, dus zonder meer als er daarvan sprake zou zijn, dat zou het dan in feite niet correct zijn. En het zou een staats-NV zijn die dus niet rechtsgeldig tot stand is gekomen, omdat ontbraken die volmacht van de president. Het regeringsbesluit is er een besluit vanuit de regering met betrekking tot de Surfin NV en ook de informatie, die goedkeuring die je moet krijgen vanuit de Nationale Assemblée. Dus aan die formele vereisten is dus niet voldaan, waardoor er daarvan geen sprake kon zijn. En aan de andere kant, als je dus een particuliere onderneming zou oprichten, waarbij je dus ook staatsmiddelen gebruikt voor privédoeleinden, dan hebben we een anticorruptiewet die duidelijk aangeeft dat dat niet kan, dat niet mag. Dus dat is in feite het heet aan ijzer geweest. Nu heb ik ook vanuit de media begrepen dat er een ander bedrijf wordt opgericht. Ik heb begrepen een investmentinstelling, zoiets moet het zijn. Enterprises. En dat er natuurlijk gebruik zal worden gemaakt van wat de wet hierop zegt. En er is dus duidelijk aangegeven dat er een besluit is vanuit de regering. Dat ook de president een volmacht heeft gegeven aan de oprichters om dus te tekenen. En we hebben begrepen dat we dus al deze zaken dus krijgen in de Nationale Assemblée voor eventuele, dus voor de goedkeuring. We kijken hier naar uit, we hebben het vandaag uit de media begrepen. Laat me aangeven wat het doel betreft, dat zonder meer gesteld kan worden dat het doel goed is. Toch? Zolang je investeringen wil aantrekken van waar dan ook, om die dus te gebruiken voor de verdere ontwikkeling van het land, zonder meer kunnen we niet zeggen dat we daar tegen zijn. Wat je wel hebt is van, je vraagt je toch wel even af, en die vraag heb ik me dus zo gesteld. Maar waarom moeten we een nieuwe financieringsinstituut of instelling oprichten? We hebben een investeerder. Het zou makkelijk kunnen zijn van als regering om investeerders gewoon daarvoor aan te spannen. We hebben ook een nationale ontwikkelingsbank. Dus ik vroeg me toch wel even af, waarom moeten we weer iets nieuws oprichten? Die discussie hebben we in het parlement. We kijken uit naar deze zaken die het parlement, de Nationale Assemblée zullen bereiken. En dat we daarover natuurlijk die discussies of debatten zullen hebben. En dan kijken we, als alles conform de wet is, dan zal er natuurlijk dus ook geen problemen zijn. Dus kortom, wat het doel betreft, daar denk ik niet dat we daar tegen kunnen zijn. Het gaat alleen maar om de procedures die gevolgd moeten worden om dus zo'n instelling op te richten. En mijn concerning was ook van, waarom moeten we iets nieuws oprichten terwijl we al die instelling hebben. Dus we hoefden dus niet opnieuw iets uit te vinden. We hebben een investeur.
We hebben Nationale Ontwikkelingsbank, die allemaal ook soortgelijke doelstellingen hebben. Middelen aantrekken voor de financiering van ontwikkelingsprojecten. Ja. Dus we kijken uit naar de zaken die bij de Nationale Assemblée moeten komen, om dus hierover verder onze mening te geven. En met een steeds globaliserende wereld, heer Kensenhuis, zien we dat u leest het of u hoort het overal, men praat over belastingparadijzen in de wereld, over investeringsparadijzen in de landen, omdat daar de gronden echt aanwezig zijn om te investeren. Kunnen we Suriname ook daaronder plaatsen? Nog niet. We moeten dus een goed investeringsklimaat creëren. En dat betekent dat je een aantal zaken aantrekkelijk moet maken voor degenen die hier moeten investeren. En een van de zaken is de belastingvoordelen die mensen zouden moeten hebben. Maar het moment dat je dus meer, bijna zou je kunnen zeggen, je zou meer komen op belastingnadelen, dan is het niet zo interessant meer. Het gaat ook om de hoge prijzen die die investeerders moeten betalen hier voor bepaalde zaken die geregeld moeten zijn, zodat ze dus die investering goed kunnen plegen en uiteindelijk daaruit kunnen verdienen. Dus laten we zeggen dat we nog niet een investeringsklimaat hebben die dus, je kan zeggen, die aantrekkelijk is voor investeerders. En ik denk dat we dus daar, we hebben het geprobeerd, de regeringen hebben het geprobeerd, de vorige regering heeft ook haar uiterste best gedaan. En ik denk dat het ook aan deze regering ligt om dus nu die investeringsfaciliteiten zodanig te creëren, waardoor je kan zeggen, Suriname is aantrekkelijk voor investeerders om hier in ons land te investeren. En als we over investeringen praten, heer Kensenhuis, moeten we dan alleen maar praten over diaspora-investeringen, diaspora-gelden? Ik denk dat je kan het breder bekijken, maar wat betreft diaspora natuurlijk, en je weet, praten over diaspora is niet iets van vandaag, ja, en diaspora is een belangrijk aspect waar wanneer we praten over de ontwikkeling van ons land Suriname, dat we natuurlijk moeten kijken naar onze mensen die in het buitenland zijn, die aardig wat hebben verdiend aan kapitaal, maar ook aan kennis, die je dus in feite hier kan gebruiken om het land te ontwikkelen of verder te ontwikkelen. Dus diaspora-beleid moet je dus uiteindelijk gaan ontwikkelen. En je moet je diaspora in feite, ze moeten zich niet vervreemd voelen, maar ze moeten zich dus één voelen met Suriname, zodat ze ook een bijdrage kunnen leveren. Je weet wel, de vorige regering heeft ook bijvoorbeeld geïntroduceerd, zeker voor mensen die van Surinaamse afkomst die in het buitenland zitten, die een visum moesten aanvragen. En als ze hier in Suriname zijn, verblijfsvergunning zouden moeten aanvragen of werkvergunning met een PSA-document of met een PSA-kaart, hoefde je dat niet meer. Het is een wet die we hebben gemaakt. Personen van Surinaamse afkomst die we dus een bepaalde plek hebben gegeven. En ik denk dat deze regering daar verder hierop moet voortborduren. Dus diaspora is een belangrijke aspect dat we moeten meenemen wanneer we dus ontwikkeling in het land of Suriname verder willen ontwikkelen. Want we hebben heel veel Surinamers abroad, in het buitenland, die een belangrijke bijdrage kunnen leveren. En ze zullen ook een aantal zullen aardig wat kapitaal hebben, die dus in plaats van in dat land waar ze zijn op dit moment te investeren, dat geld hier in Suriname kunnen investeren. En daarvoor moet je dus een goed beleid ontwikkelen. Dus we kijken dus uit naar de verdere uitwerking van hoe het diaspora-beleid zal zijn. Er is een diaspora-instituut al. En men gaat nu dus mogelijkheden creëren om diaspora-kapitaal aan te trekken. We kijken ook naar deze voornemens. We hopen ook dat dit aspect ook wordt meegenomen in het meerjarenontwikkelingsplan. In de
de zaken die we klaar moeten hebben om uiteindelijk onze diaspora zover te hebben dat ze dus ook een bijdrage concreet kunnen leveren aan de ontwikkeling van Suriname. En als parlementariër, heer Kensenhuis, wat zou een goede investering zijn op dit moment in Suriname? Waarin zou er bijvoorbeeld geïnvesteerd moeten worden? Kijk, belangrijk, als ik kijk naar Suriname op dit moment en we kijken naar hoe we komen aan onze geldmiddelen, dan zie je dat we veel meer uitgeven dan dat we verdienen. Dus onze uitgavenkant is veel hoger dan onze inkomstenkant. En belangrijk wanneer je dus nu investeringen wil aantrekken, zal je moeten kijken om investeringen aan te trekken die je kan plegen in die productiesector. We moeten kijken hoe kunnen we onze verdiencapaciteit vergroten. En de enige manier om onze verdiencapaciteit te vergroten is die productiesector die in feite nog niet echt is waar het moet zijn, dat we dus in die sector investeringen gaan plegen. Die agrarische sector is een belangrijke uitdaging voor de ontwikkeling van ons land. En we hebben die potentie, Suriname heeft die potentie, dus we zullen veel meer moeten kijken naar die agrarische sector. Wat moeten we daar doen, zodat we veel meer eruit kunnen halen dan dat we nu kunnen halen. En de toerismesector, nu zitten we wel met die coronapandemie, waardoor je kan bijna zeggen er is een tegenslag, maar ook die toerismesector is een sector die een belangrijke bijdrage kan leveren aan die ontwikkeling van Suriname. Dus wanneer we investeringen willen plegen waaruit we als land en als overheid willen verdienen, dan moeten we kijken naar die sectoren, de toerismesector, die agrarische sector. En we moeten dus ook gaan kijken hoe die sectoren die op dit moment actief zijn, maar waar we dus minder ontvangen vanwege een heleboel mazen die er zijn, denk maar aan die bosbouwsector, houtsector, dat we dan moeten kijken hoe kunnen wij door goed naar die sector te kijken, hoe kunnen we daaruit veel meer halen. De goudsector, waarbij in feite weet je hoeveel goud uit ons land gaat. Dus we moeten ook kijken hoe we dus in die sector een rol kunnen spelen. Wat moet gedaan worden, welke faciliteiten moeten gecreëerd worden, zodat we daar uit die sector kunnen verdienen. Maar voor mij, geloof me, wat belangrijk is, die agrarische sector, die toerismesector zijn sectoren waar we naar moeten kijken en waar we veel uit kunnen verdienen. Suriname heeft die potentie en daarvoor moeten we gaan. We moeten onze inkomstenkant, we moeten onze verdiencapaciteit vergroten. Wat we nu op dit moment hebben is een situatie waar we steeds weer moeten lenen om onze begrotingstekort te dekken. Want we geven 1000 SRD uit, maar we verdienen 500 SRD. En steeds weer moeten we 500 SRD lenen, alleen om dus te kunnen overleven. En ik denk dat we dus moeten kijken hoe we onze verdiencapaciteit kunnen vergroten. Daarvoor moeten we gaan. En daarvoor heb je dus ook een meerjarenontwikkelingsplan. Daarvoor heb je dus de investeringszaken die je in orde moet maken, waardoor we het land hoger kunnen optillen. Want ik weet niet als we moeten leven van de handel. Toch? Wat je op dit moment ziet is dat heel veel van onze buitenlandse valuta, denk aan de US dollar, gaat naar handel. Het had anders moeten. Waardoor we veel daaruit zouden kunnen halen. Dus daarmee zitten we. En ik denk dat we in het parlement, in de Nationale Assemblée, die debatten uiteindelijk moeten hebben. Hoe wij het land in feite kunnen halen uit de situatie van steeds veel meer uitgeven en minder inkomen. Dus die productiesector, daar moeten we investeringen plegen. En voor die productiesector moeten we het aantrekkelijk maken voor investeerders om hier in Suriname in die sector te kunnen investeren.